Sang you ai de shi you mo bonaptati. Sayuani no mo sayuani no mo sayuani no mo nanga dipi. Takis masani na pengwe pipu de demante karo bola de hatimi. Na bala ki you fesi dat yunershi na splendor kumi dat fiti fiti. Sayuani no mo sayuani no mo sayuani no mo nanga dipi. Ja, goedemiddag volgers. Na een leuke weekend, de Udebaka. U weer op Tuesday, maar goed, ik zat met Hossel, met Dumi Rocco. Dus, ja. Udebaka, het is 2 voor 5. Ik wil iedereen de groeten doen. Ik wil ook de mensen in het buitenland die mij eigenlijk elke keer volgen, ook de groeten doen. En alle de biggies maf me, alle de volgers me, one sweet bagana. Ja, er is veel gebeurd in het weekend. Heel veel gebeurd. Maar u weet zelf dat de president naar Nigeria is geweest, de vicepresident, de man vreeg een helikopter. Ja, de man vreeg een helikopter mensen. Maar goed, is de president van Suriname. En de man kwam Nigeria. Maar morgen sweet one,
fatori. Amoro sweet one fatori. Dus, me lukuto. En me volg en me kies wel loberig. Want de ping of me dat penanga de want to pakira. Dan me kies alla mi info. Maar motegi mi no weet dat mi voer uit. Maar anego aan president Santoki of vice-president Brunswijk. Protocolair. Nikeri. Minus maar organisering. Minus maar beleiding. Mi kies wel lening. Minus a carne idee. Maar mi kan tegen nu. En dan me begrijp. Zij de president raak. Maar mi ben taking ba. Dat if we sap go om nanga makti. We sap go om nanga fire go handle one president en een vice-president. Dan protocolair u fire. Want sabi sabun furmano sabi taki national international smailukuno. Ja? National international smailukuno. A nostra nama wire. Alla mailukuno. En vooral nou nanga president Chan Santoki dat hij mailuku moro fini. De mailuka bruku. De mailuku faye waka. De mailuka crossi fu first lady. Alles gaan de mailuku. Dus massa de om je heen. Dus de massa baba a protocol. A jaja san fuduja president. U la senger. If mina president. Takaman tak dape. Maar mote mosoru marchier. Want dit kan niet. Dit mag niet. Ja, dat we wat deze dappen. Ja, grote blunder. Deel, grote blunder. Ay, my God. Michel. Mensen Michel vallen ja president en vice-president. Maar isabi te taka waarheid. Das mano Lobie moroto. Mi feniera. Na mi mening. You no kan go like staatsbezoek. Na een districten of districten. Want mi ama gwa koroni toe. Na een staatsbezoek. Dat wat taki. A bigimang nummer 1 van Kondre en Konyu district. Nanga helikopter. Ala tu man kanga helikopter toch. Dat want tak dena mana bigimang van Kondre. Ja. Want money no there. Er is geen geld. De man go zuinig om nanga money. Maar de man vrij kon nanga helikopter. Dat protocolair. De ufaya. Maar goed. If we no want taki training. Want we she want to man. Want to pakir of me. Isabi. Dat kan hem actie Rose End. Dat hem actie Malahi. Kan hem je want training hè. Maar bij Rose End. Voor actie je want protocolair. Want ma pala de buku. Wat uskrifa. Isabi. Mi tego tak kapap batterij aan mensen. Die willen wel helpen. Maar mi te tak helpen no de moro era. Helpi papa. Nanga helpi mama no de moro. Daarom mi tak me begin nanga mi eigen page nanga channel.
Dat keren no ko schrijf van laatste wat ik werk baf schrijf. Go naar de minister. Laten we ze een training aanbieden. Hoe het wel moet. En als die deze zijn budget hebben, maakt niet uit dat wij zoeken 20 money. Want we schelden toch die Nederlanders uit. Maar ze gaan me wel geld geven hoor, 20, om die trainingen te verzorgen. Want ik heb vaker van hun gehad. Ja? Dus ik heb me Pakira gezegd, schrijven jullie een brief naar de minister van Buitenlandse Zaken. En schrijven jullie naar alle DC's. Maar ik ga niet meer gratis doen. Dus Nikeri, if you want leer voor UNO. Leer van de ouderen. Leer de massa sabi. Dat de boeken sa de man sabi, ervaring sa de man abi, ugo leer van. En uno go bel baka. Want de pakira no doe hè. Dat sab dati. Want die dat mi strobina want de pakira. Nee, dan moeten we ze gratis aanbieden. Kijk hoe ze kunnen helpen. Mitak no helpen morgen. 20 jaar we helpen ba. Akaba. Mek de paiwa absentie. Dan kan je door respecteer dat ook toe. Maar goed. Mensen, usabi tak we behandelen staatsolie. En moet tegen. Mi kies telefoontjes. Mi kies appbericht. Ook niet leuk hoor. De man tegen me tak de mo chami gua groentafra. Mi tak mi breedte vallen. Mi breedte is staatsolie na de man chami gua groentafra. Lek van me taki. De man chami gua groentafra. Maar mi o chade gua blakatafra. Maar goed. De man converteert toch. En mi arki PG. Mi arki Iwan Rasulbaks. Mi arki de man toch. PG wa yuna te kom. PG taki awaroko na Fiat na Interpol. Wel staatsolie. Chami guan groentafra. Dan jouw actie PG, dan kan hem ook die PG wat toe internationale rechercheurs. Dat samitaki, zou allemaal beschrijven bij staatsolie, dat chami gora groentafra. Mi de bereid voor gwa groentafra. Maar mijn actie te mi gwa groentafra, PG, launch wa money. Launch wa money, toch teke iwa wet. Senen gua de mansa is don dape. De assembleeleden, de DNA-leden. Tak jere no. De mansa is dalamang. De mansa is chabowesko. Gide mo 2% of 3 promil van bedrag sa de furu. Da yo shipigi. Ome man o saka. Ome man o kaka. PG doing. Want iwa roko na internet mi breiti. Ma potwa mekwa wet. Ala de man se ekon tak over sani. Zogenaamd fake news. Onderzoeking. De gide mo een promil of een procent. Teken een wet aan. Dan ga je PG, ga je zelf zien. Dat je alle werk zo makkelijk gaat maken. Want we moutje wat la papira. Die PG. Era PG? Dus mi breiti vallen. Mi otaka regering Iwan Rasulbaks regering mekwam biggie money vrij gi Iwan Rasulbaks isap zeide dat moment dat kan hem schrijven een brief gwa Iwan Rasulbaks tak de man zei kon de klokkenluider gi dem money de yoshi ometori sa da dungro o kaleti. Alles wat in donker moet in licht komen. Jere? Dus uno staatsolie de bigi manto. Sami taki, anomi wataki. Askrifi kranti, walomai taki. U kan chami gwa groentafra. Want jullie gaan het niet zo laten, want mitro laster no. Temetaka waarheid, dan mitro laster no. Wel u chami go.
Mitang met dagu ui. U chamigwa gruntafra. Ua opotori me opotori. Ere? Oh ja mensen. Mensen die naar Italië willen gaan. Ik heb een grote huis daar hoor. En ik verhuur. Dus als je naar Italië wil gaan. Ik heb een mooie units daar. Kamers voor jullie daar. In Italië. Is ook fake news hoor mensen. En een vrouw voor een ding. Staat op een bureau naar Italië. Zij bij zijn gistas olie. Is ook fake news hoor. Uwansap moratori. Uchami gua gruta fra. Dat teacher ook aan mijn gruta fra. Ja? Tochami gua gruta fra. Dan moet je ook wat blakata fra. Maar PG moest zetten wet boom. Voor bescherm de man. De man zou een taki. Ja? Ko bescherm de man dat hij. Me dat natuur hij bescherm me. En natuur hij bescherm me. Hier en staatsolie. Isap zeide. Isap dat staatsolie begint 80. Eigen kapitaal. Ja toch? 80 toch? 80 ding. O me mag make money na 80. We kosi, we taki, we taxmasani. Maar we tang. Isap ito. We tang. We nyang. Maar tidena day 2020. Sa uno sabi. Yusap alamang. De Amerika de sofara. Tak ala telefoon. If you go in a digitale wereld. Next ne chibrimoro. Baka 20 jari. Top. Isa me kondre ala libis ma po PI nummer. Isa pa me strana manja so. Zij play leider. Ze op GSM, ze gaan buitenland op een PI-nummer. Ik denk zomaar de Amerika naar de wetman en mixani. Ik denk zomaar Facebook naar WhatsApp, naar Telegram, naar alle de sosan en meki. Of na uno sap ete, udena box ete. Sa uno no sabi de wetman sabi baf uno. Here no. En voor buitenlands minister voor Amerikaans sakajaso. Aman sap aman sa e beveilig man. Aman sap sot gong amai cha. Aman sabi sot bruka ama weri. Aman sabi stangas mamai taki. Aman sap takere na mabel 16 man wan Pompeo kom. Uno sabi. Dat staatsolie want to man. Ik denk dat alles aan otan geheim. Hier een staatsolie. Is er obligatie toch? Via DSB, igual curso, ja, de igual AX. Zij de met taki. Wat de regering is moest lukbom. Om lukbom, want de investeerders zijn bij aandelen of obligatie. Want no one strana bedrijf tap one bedrijf no more. Zij gaat op internationale beurs in Londen naar Amerika. Misap one bedrijf no more. Hier no, isap om eens check them I check you. Fos ik kan door een beurs. De staatsolie, sa go via curso. Want men continu roko dat per jaren. Ama sabi tjuso. Maar ik go luku. Wat u mastrana man zij ser obligatie internationaal. Go lukus man hade man. Mine taksanja sames dosu mayara. Kade wan sabi dogo aksi maner amarali. Sa dit op leeftijd no sabi doen naar Holland. Na sa des de familie feit doen. En fa beurs is heri. Fa obligatie is heri. Dat kan de wel begrijpen. En voor mij kan je nog dat ik kan leggen ook toe uit. Hè? Want u denkt dat je dit op een obligatie-serie. Dat we change wet, ja, dan change aan staatsolie.
Jere no, ta backfire kong die staatsolie. Ta backfire kong. Dat wat taki, tak mina fake news me taki. Dat wat taki, tak me smoko. Dat wat taki, tak mina een PCS patiënt. Want je gaat staatsolie in problemen zetten. Is dat om een man buitenlander zijn bij obligatie? En Lucas Madena directielid? Is dat om een Lucas Madena RVC? Usabi? Jere no. En voor een sabi, dat takken de man staat dit op de biggie beurs. Want je hebt een paar Surinamers die op een grote beurs zijn, ja. Ja? Dus if we want brokko staatsolie, de op het man ta post, sa u denki tak de man informatie. Ja? Sa de, waar heb ik uitgescholden? Regelio. Zo sabitaki. Ik vind een verstanding erin, dat ik nog kon kletsen. Maar goed. Ja? Dus, hier nou. De man, de obligatie zou qua kurso. Volgers, arkies op zou aan dit. Want de buitenlandse kopers letten ook op hoor. Hier nou, go lukus mij bij de obligatie. Want u ser obligatie, alle de dalaf de Sranang sabede, de man bij obligatie. Ik hoop en ik bid dat het goed komt. Ja, Sami Sabi, taka code. Isabi, wan code de tegen de beurs. Wan code de tegen een bedrijf is zeer aandelen aan obligaties. Is er een code of ethics de? De man zei, donja, hoe sap zou we doen internationaal? Wij hier nou. Laat me niet continu jullie goed uitleggen. Ik hoop dat ik mij horen. En no de zeipsa. Me bejuno. Uno go die Surinaamse bankprobleem. Motego no. Is fake news hoor mensen. Wat dadelijk je heren. Dat me bespreek zijn bakka. Is fake news. Is fake news. Want if transparantie. If openheid. No de in een biggie bedrijf like staatsolie. Dat de obligatie voor toesensie of go wansensie en voor een absentie. Ja? Dus mensen ook begrijpen als aan die boom. Het gaat om mensen die daar ook werken. Het gaat om bedrijven die levers aan dat. Om een bedrijf en lief de man. No me kan ik zo blagan. Want dat klari. O klari. Waar kere kirumba. Ja. Waar kere kirumba. Dus we hoop dat we een regering. Satchiren go morofara. Want utak red Suriname. Utaki was zitting. Dus regering Santoki. Brunswijk. U zitten. Mine kop bespreek uno nanga broko uno. Me meku de alert internationaal. Me meku de alert. Ja. Dat je weer van die mensen die gelukzoekers. Isabi de matak pe sukuru de Mirai Committee. Ik heb hoort een aantal VAP'ers zijn ook weg. Maar goed. In de gosuku geluk hebben. Aboppers uda ai. Aboppers uda ai. VAP'ers uda ai. Mensen. Alles aan kondiri. Alles wat duur. Een kilo spikri op een prijs. Ik bouw een kilo spikri 35 golutide. Ik bouw een dakspijker een kilo 55 golut. Is je regering? Is je regering mannen klagen eten? Mino hoop regering, want alles mij dat also luku, maar om de voorzichtig zou wat doen. Om voorzichtig naar uitspraken.
Want met taki, uno drink wijn uit kristal gracie en moet dat herhalen. En een volk, hij tekap chinso krawatra uit drinken. Met luku, maar gersi, a gersi, minasap even nou een schijn geest meshi. Maar uno me grappen reageren. Ichifa sma ai tai den bere, want smai pinara. Maar als mij accepteren ete. Mino taxman guastrati, maar mino denanga resana. Maar regering met tak over de pakket baka. De pakket ne prati boom. No make me tax sani. En no make me spreek sma. Want dat heb ik heel percaya tegen me. Dat heb ik heel veel tegen mij. Hoe jullie sami takita? Regering, no look you pakket tori, no look you pakket tori. Want we tegi betere bekan een systeem. De gides maar een contant een bon voor 100 of 150 of 200 geloof. Geregistreerd, dat is maar kan doen deze niet. Maar pakket zijn ne wakabuera regeren. Uno een architect. Volgers, voor de regering mi betak over een olitori. En mi zit ook wel landbouwers ook kies olie, visbedrijf ook kies olie, dat een tarief. Minister LVV, regering, mi beschrijf een briefje dat de mensen kies de olie, u kleur a olie. If een potisma moest kiezen een olie, u kleur a olie, dat was she spel olie go. A grondtap op alasani. Ik kan controleur. Ik kan doen controle, sorry. Ik pot die controleur voor looking. Is niet zo moeilijk hoor. If je taki, je wil bestrijden corruptie. Unaf, u kan arkimi, if we met jou alle documentatie, u go biasan, dat heb desma de chinsma na bunkop olie. U heb de hossesma na chinso olie. Lek van mijn president taki, ondernemers in een big deal, Sranang ondernemers ook kies roko de mo levers aan breedte vallen. Let me see the motion. Let me see the motion. Ja, let me see the motion. Unom onderschat wat de olie ba, dan mo luku if we tron Abu Dhabi, if we tron Dubai, of we tron Nonobai. Wat we tra regering, wa mansa lowe, uit dat regering dati. Ja? Maar we beloven Dubai. Maar wat is er van geworden? No money buy. Bye bye. Ja? Bye bye. Ik zie dat iemand hooi, no? Landbouwers in Nederland gebruiken blauwe diesels en de burgers gebruiken. Ja, dat was het ook, ja, klopt. Ik heb het al hier in tijd van hoefdraad, boefdraad, had ik ook geschreven, maar nee. Want er waren belangen, er waren een paar corruptelingen. Die mannen hadden belang toch? Dus de mannen doen het toch? De mannen willen doen. Komt er iemand zo wat raren, want ja. Maar goed,
Mensen, met brok ik op tune zo. En ik loop mijn volgers toch. Mijn volgers zijn zin wel los aan Jimmy. En dan met trekken naar. En het is op zo'n echt waarheid er. Ai, pina bijna. Virginia uit Rotterdam. Ja, bij je groeten. Ja, sweet taki. Mensen. Want toen man met de want toen man over a corona. Isabi, dat met takon toen man toch. Met de man, dat hem ook kies des refi. Met dat hier no. A her corona. Nou een derde wereldoorlog. Maar tak na kuye lauw jong. Met dat hier no. A corona. COVID-19 na derde wereldoorlog. Maar dat je tak lauw san boy. Met dat tak lauw san. Met dat hier no. Met dat look boon ja Sranang. Te alleen ten kong. Yoshi sa corona oduna uno. Wat we lomang ay te kasan ik me grap. Maar mo tego no Sranang ma lek van me te wat dede. Udanga 500 sma if uno charus refi na leti wat dede. A olak sa denono de. Na sondro gong. Una folga grontapu. A begina China. Luko pa deno. Luko me miljoen smai de. Sa cijfers de. Dat u sabi. Sa uno sabi ete. Dat we megrap jasranang ete. Wel jere no. Ik zal mijn woorden terugnemen. Te alleen ting sa. We moeten tegen te alleen te alasa koru toch. If we ka tapu oso. De shisa corona o gro. Uno shisa corona down. Nou een economische chaos aan mij creëren. Money probleem. Bedrijf probleem. Restaurant o tapu. Isa mijn bedrijf klaar ba. Dat une en me grap. Ja dan met te you aan toe man. Met dat go luko om me snezi kies corona jasana. Kan je me nou zeggen, u tegi me om me snezi kies corona en dan mij dede of dan mij go atoso. U kan tegi me volgens. Wat kan je me nou sabier? Dat uno en me grap. Wel jere nou, no na 3 tento. Teki ay ulukusa op sa alleen ting. Yoshi soort armoede ay kon dadelijk. Yoshi soort werkloosheid ook kon dadelijk. Dat we me grap. Dat we me grap. Isap om een bedrijf normaal los af dadelijk de pay man. Isap om een bangi ook wat probleem. Hoe de bewust jongens Sranang man? Wat hoe dat Sranang nou toch? Hoe de bewust zei ik zijn na kondre? Hoe de bewust na nga COVID? Huh? A corona. Mekare corona dede. Wat dede? Huh? Wat dede? President ng Afrisa pe da eerste klas dos doer. Da yun na 6e klas yogo. Want je me grap. Want je me rei so. Isa ome libisma. Nolaks 1 meter. Meter matak 3 meter. 2 meter krap voor me. In op komore dekbij. Feest en feest. Ze maar voor regering en make fout. Wat dit heren? A grap zou hem ik.
Isa ome kontra dat une yere next. Sas my dede. Da uno ja e me grap. We me kole kwa kikving. Nee, we drink one shot en sopi da mi bumba corona no tek meer. Mek alleen kong. Mek alleen kong dat ik denk dat je drink sopi. Je drink dat je drink one chikwis kwasi bita of je dede. Era? Uteka sa me grap. Uteka sa me grap. Metegono, if one una bribi mi, te alete kom, dan mi a minister voor volksgezondheid, a soso roko wojeng. Te go in supermarkt, no fast sani, bayu sani, te ka also washu ano, washu crossi, kouru teng, inisi side sana Holland. Ay kouru to, uno a bribi to. Mi be barde na Holland toe. A omhoef mi kan hij de mij shama leklo man Ruben. Ama barde man. Amai barde man. Me baruja. Te alente kom. Da usa gym letiere. Una voorzichtig. Udanga 500.000 of 600.000 Sranang. Wat did they? Agrap zou ik. Ik denk regering om een handel. Ik denk regering om een handel. Wat grap zou ik no? We gaan winkelen, dat we knap vast winkelen. We drinken soppie. Leuk, knap tap afstaan. Ik kan takitori tap 3 meter. Ik kan chillen op 3 meter. Dadelijk je eigen vrouw in oma vastmoren. Ik heb iets bij dit toch. Op is er iets kon maar veel condom uit toch. Wel, je hebt nog corona na condom era. Anabete. Ja toch, dan is er seks bij stop toch in de behoorlijke vrouw. Want in een soort vrouw bij op AIDS. In een soort man bij op AIDS. Wel, disi in een share. In een sabiera. Te corona Q. 6 foot under the ground. Of nou weg naar zee je go, of naar uitkijk je go. Dat je bromi, want je collect stof, je gwelek stof. Ja? U tekasan me grap. Maar je go klari keba. Ja? Dus if je me grap, toch? Je nou play naar je vrouw, naar je ching, no hoor je strefi. Want if you go also, ik gooi also je vrouw naar je ching, yo dede naar je bek dep ching fi dede. Daar her familie nang kusin karik bara. Kom karmi egine. Daarom neem ik fout. We go klari dat na derde wereldoorlog. Jara? Minasap if na China mo pange o pere mo pa nakirda mo chir unu. Tangano mina China ma reageren. If was nesi Sranang kies koven. Hoeveel hebben gehad? Is het dan een grap? Is het dat nesi een grap? Wel, go onderzoek. Kan het nesi kaleren nu? Van de. Jara? Kan de man het kan leren nu van de. Maar go onderzoek even mee. Go onderzoek even mee. Go onderzoek om het snee siki Sranang. Dan lukt om het Sranang man ei siki. Ja? Go luku. Weet je kasa ne me grap no? Me bigi baru no. Kan de uno een bos moro maar mi een bos zetten. Ik wil nog liefde bedrijven. Dus u neemt me rust op. U de vaar af me. Mi no de. Ja? Want condoom bedekbaar dus. U beka seks. Ja? Pension bij spam. Is dat het? No na kofen. Go pension. Una spoita esa na alcohol. Dan we go pension no. Dus ik go night and day na day and night. Of wat de kade sani. Maar goed. Ik ben ook vroeger geweest hoor. Ik was ook stout. Maar ja.
Dus mensen. Ja. Dat is de minister voor Justitie. 105 kliklijn. Zo. Dus mensen, u mag klikken, hè? U mag klikken. Maar is dat zo'n actie, minister? Minister, ik heb een verzoek. Kan je wat regelen? Een 150 SRD of een 100 SRD per klik, no? Alsjeblieft. Minister, neem het in je budget op, no? Ja toch, de je shifa om hem ook klikken, Gio. Ja? Dus tegen bij 105, zeg hallo. Ja, luister nou, mijn buurvrouw, die is nu bezig een beetje, ja, ze baat hoor, met een prapi. Er zijn 60 mensen daar rond. Ja. Minister, 150 SRD. Ja, 150 SRD. Abo shwiti toch? Het die me klik. Dat mina vroeg toch? Minister, Justitie. Amok zien, no? Bij Potino, 150. Ja, no. If you put baltjes rem me breedte, man. He, me rem me wagi, hier die ik klik. Hier feest. Ja, bus. 20 man, me make foto, app service. Patjai, pap. Is dat toch? 100 golo. En me klik het 10, maar 1000 golo wadera, minister. No me grap. Dus je nou, aan maar mooi, hè? 105, minister. Kliklijn. Mensen, 105 kliklijn. Ondersteun me, minister Buspoton. Want ik wil wel klikken. En ik wil chismoni, zeg dat moet klikken. Ik wil wel klikken toch. Ik wil klikken, ik wil. Ciao. Je kan door en wat toch. Tanken gratis. Dan moet ik klikken gratis. En nou lukt minister. Dus dat is maar zo gaan klikken. Hoe actie money. Ja? Want iedereen met gratis benzine. Auto rijden gratis. Chauffeur gratis. Klikken. 100 golo. Dan moet je klikken. Alle de man bij pot, hele de mij klikken. Hele de mij klikken, klikken. Ja, klikken. Oh, ja, no. Want dame gaan in pensioen, no, daar dan wat kill. De man plak. Ai, maar mama we vragen, 150 SRD. Minister, 150. Hoe ga je het overmaken? Per SMS of per Godobaan? Hoe gaan we dat doen? Ja, dat is mijn rekening hoor, minister. Chago, minister is leuk hoor. 150, sorry. Mi galo, zo 150, zo money die mi ede. 105 SRD. 105. Dus je kan nummer 105. Je pot 105 SRD voor elke klik. Dan moet je shit om hem maar ook klikken. 105. Mensen 105 SRD voor klikken. Bel 105 en je krijgt 105. Ja toch minister? Hey boy. Hey minister. Hey deze mijn klik. Ik zou mijn mouse doen klik. Ja man zou tanken speciaal kon klik doen. Hera? Dus dat is mooi en wat. Van mij tegen PG. PG. Actie regering wat money. Of na euro of na dollar. Dat je om het tori yoshi. Kan ik staats olie fai per minister van mantrene baka par meser yoshi oment san yo kisi PG. Want mensen willen ook geen informatie geven. Als je ze geen chow geeft, je moet ze chow geven nu. Want jullie verdienen allemaal chow. En die rechters regeren, betaal die rechters beter hoor. Ja, anders gaan ze ook van anderen die chow aangeven. Ja toch? Dus regering, betaal rechter goed, betaal PG goed, geef ze budget. Jongen. Dan ga je zien hoeveel informatie je krijgt. PG. Ah man. En hier nou. Iwan, Rasul Baks. Om mijn money poti. Aan weinig hè. Een budget. Justitie. Wanneer ga je je eigen budget geven aan Iwan Baya? Ja? Iwan, no vergeten budget klikken. Ja? En klikken ook voor rechters. Klikken ook voor beleidsadviseurs. Klikken waar een auto van de staat is. Met een... Is dat het? Iwan, how many? What? 3 miljoen bo? Tak kami Iwan. Is dat mijn nummer tak Iwan? 860-3400. Dan moet ondersteunen toch. Begroting is dit toch. Dat is spam. Maar wat die nou go ondersteunen je. Dus er nou. Regering. Arki. Volkers arki tot.
Leren. President Chan Santoki en de vicepresident Ronnie Brunswijk, wil je alsjeblieft wat van elkaar budgetteren voor de justitie en voor de vierde macht. Ja, de vierde macht, wat biggie macht. Ja, want ze moeten ons klikgeld geven, ze moeten ons dollar money geven, ze moeten ons klokkenluider money geven. Ja, regering? Dus regering, wat mijn actie, regio. Zo'n percentage is ook niet branden. 5% die, no span. Regio, Arkino, schrijf ondersteun me, tak jere no, newara, co-actie money naar regering. Jullie hebben toch, de vorige regering heeft zoveel geld vermoord. En jullie hebben 2 maal de begroting gemaakt. Wama make een mooi klikbudget. Maar, regering, klikbudget. Is het dat daar niet op de volksmiddag? Spanning, hoi, ayma hoi, itranga. Regering, klikbudget. Neem het op. Teking, potting. Je zei toch in een begroting. Minister Justitie in een begroting. Wat is dat nou met een begroting toch? Klikbudget. Ay boy, utrang. Kom schrijven direct. Klikbudget. Ik ga direct schrijven man. Maar boem man. Klikbudget. Ay, je ziet toch? Klikbudget. Regering, klikbudget 15 miljoen. Zet het onder justitie als onder PG, klikbudget. Utranga. Goed, mensen. Daar hebben we een klikbudget. Mooi man. Je zei toch? Zelda, als zij maken ze schuldig niet aan hun munt. Nee. Ja, luister. Weet je wat ik zeg, Zelda? Iedereen, alles maar. Alles maar heb ik verantwoord toe. Alles maar heb ik verantwoord toe. En regering kan doen sawani. Maar jullie libisma. Moest hebben eigen verantwoord toe. Naar je gezin, naar je mensen toe. Hé, we kennen. Naar de mafio. Naar je eigen verantwoord toe. Maar goed. Dus, dat heb ik u gezegd. Ramon, 1 miljard. Jongen. Zou nou een foto hier waarmee gaan klikken? Een klikstart wil je maken? Hè, Ramon? Huh? Waarom tijd me klik me? Hé, boy volgers. Hoe de. Dat wil ik boeren toch? Ja? Dus we hebben klik. We gaan een klikstart maken. Ja? We gaan een klikstart maken hoor. Klikkantoor open in Suriname. Ah, mevrouw Kamlawati. Huh? We gaan een klikkantoor. Regering is het toch? Klikkantoor. Klikbudget. Klik me. Hey! Jongens, son! Lovatori. Volgers, utranga. We loop de volgers met hem. Ramon, Nospang, we gaan een klikstad zelf maken. Mensen, wie Sranang? We lopen een groep dus toch. Wie Sranang? Huh? Sranamang. U loop usrefi. U booster usrefi. Want no man no juning. U no dole krabu. Iwa baril. U gun usrefi. Huh? Laat we elkaar gunnen. Huh? En voor lopen schrijven. Huh? U look schrijven. Isabi u gun schrijven. Brip me we kon varen. We kon valk varen. Me, a vorige reken brok me helemaal. Omdat we toen maaf me gun me. Ja? Milas 16 miljoen dollar. Milas alami oso. Mami de ete. Maar if we genu makandra. En u lopi makandra. Dat brief me usagro. En dat is iedereen een ster. Ik heb het een keer gezegd. Elk volk een ster. Elk volk met behoud van cultuur. Godsdienst zou abi. Asasa we tja. O bigil extra nama.
We spef grot tapu ude. Utranga l'extra nama. So wansa leri. Ugenu strefi. No me kwa bepaalde groep verrijking strefi. Let op. Vind je uit Duitsland groeten hoor. Helen groeten. Ja? Hoe streef je extra nama? Ja? Maar goed, mensen. Ik ga eruit. Ik ben woensdag terug. Dan moet ik over minister Buitenlandse Zaken Nederland. 17 no? Miljoen of ja, miljoen. Nou, jij nou. Ik zeg Otemo Scheer, 22 november. Kom, want toen mij klets me nog eens keersani. 23 november, dan ben ik netjes. Dan moet tegen zijde een reden, zijde mino Scheer. Ja? Want mino wat die halstra na man. En moet tegen zijde. Moet tegen zijde. Want als geen huwelijk van regering tot regering. Oluku. Maar goed. Wie Sranang? Volgers. Ik ga woensdag hebben over Nederlanders. Over het ministerie van Buitenlandse Zaken. Moet ik over de man, ja. Ja? Omdat die Lobie kosi. Lobie beschuldigt Sranang saita Holland, Sranang saita Duitsland. Maar ik kan tegen je nu. Ik zou met Sranang een kont terugbakken. En dan we kost de wetman. Dan moet je wijden me uit. Dan wil ik graag over Nederland een keer praten. Want we praten allemaal Nederlands. If we zo go om naar Libisme lekker iedereen nodig. En de man doet uitlatingen. Mine luku dat hij naar de man zaak. Men luku sa de man kan doen. Wel Fred, jongen, na drie, give me jong. Sa de man kan doen die wisranang. Mino wan jere. Tak amoni zou kasranang. Dan wil ik wel daarover praten, ja. De minister mag abesani, dan moet ik wel, ja. Ja, dus we met Lukusani en we verstaan een aantal informaties. En we vinden dat we ons respecteren refi. We soort volk met behoud. We niet vergeten het verleden. Maar we moeten steken mee alle lezen. En we mag achtervolg uno ontwikkeling die volk, ontwikkeling die wisranang, ontwikkeling voor alle desma zijn libija Sranang. Want de laatste chaka sa liba Holland, dat mi feri, dat de regering zou kiezen, of ano kiezen, of fado kiezen. Laten wij Sranang een keertje opkomen waar de gelden goed besteed moeten worden. Want Sranang wina wang. A unup ching otanja. Doko stuka Holland, ma brief mi kumba te saber a Sranang. Isa ome Sranang may kre adoro se de no makong. No onderschat. A Lobie de Sranang en code wang. Ja, code wang. Mensen, volgers nog bedankt. Ik doe iedereen de groeten. Nederland, Duitsland, Flora. Jongen, dat is al leid. Jongen, me schrijf dat toch meneer ko uit. Misschien maar uit Duitsland. Misschien maar uit Denemarken. Misschien maar laatst uit Finland. Lobie. Sranamang. I love it. En ik zou zeggen, elke volger,
Share jullie deze page. Share jullie deze YouTube channel. Want ik ga ook, het is geleidelijk op mijn YouTube channel. Ja, share jullie het. Laat het de liefde van wie Sranang alle Surinamers bereiken. En als ik iets fout heb gezegd, is je wat toe mij kost me toe, maar mijn acceptering. Iedereen's mening ga ik respecteren. Wie ik kost me, met die antwoord. Ja, want uiteindelijk moet je een balans hebben. In kost me, in tijd me ook aan letten. Maar tegen kost me, dan verbeter me toe. Ja, dus wie Sranang, Lobie, Rokoshwiti, voorzichtig naar corona. Me leggen uit. En de Sranamang, dadelijk alle dingen kom. In de 1 miljoen voorzichtig. Anders wordt dede. Unebribi. Wordt dede. Ja? Is je van mij taketa. Dus mensen, Lobby. Dan moet er een poko. Ja? Kan je nog jaren langer? Suya kindje. Waarom doe je zo stout? Suya kindje. Ja mensen. Sweet bagana. Ciao ciao. See ya, see ya, see ya, see ya, what I'm doing.